Ja, mijn naam is Bart Zelen. Ik ben 42 jaar gewoon van Eyckstraat in Maasbree. Ik ben prins carnaval van Maasbree van Den Haag in 2016 samen met mijn adjudant Jan Brune. 48 jaar Jan. Mijn buurman ook heet van Eyckstraat en Marijn Kok en die is 38 jaar en die is mijn tweede adjudant. Ja. Hey, hoi, hallo. Maar wat schoon dat sticht erop weer bist. Dat er net wie mich nach eine is. Dit wordt gezellig, baby, houden op een kist. Hey, hoi, hallo. Ik lag in bed, morgens zag ik de telefoon en ik heb een oproep gemist van onze voorzitter Bart Lensen en ik denk, ja, wat zal die moeten? En mijn vriendin zei al gelijk van, ja, dat hoef ik niet te lang over nadenken wat die moet. En toen heeft hij mij de volgende dag s'avonds nog een keer gebeld en toen kwam uiteindelijk dus toch die vraag of ik de nieuwe prins wil worden, ja. Ja, dat was wel snel duidelijk, ja. Maar ik heb dus eigenlijk ook al een dag bedenkt iets gehad, een beetje. En ja goed, dat het een droom was kan ik niet echt zeggen, is niet, maar ja, ik hoef er niet langer van na te denken, want ik vind het, ja, dat is toch een grote eer als ze gevraagd wordt voor prins te worden. En Marijn, ja, die ken ik al goed, die is zanger bij, ik speel in een bandje, De Moesten. En Marijn is daar de zanger van. En, dus dat was al snel beslist en ja, Jan is al lang keer met een buurman en kameraad en ja, dat was eigenlijk ook zo gauw beslist. Soms wel. We hebben twee kleine jongens en die moeten een babysitter hebben. Dus ik heb vaak mijn moeder of mijn schoonmoeder moeten vragen of ze kwamen babysitten en van tevoren met al die vergaderingen. En ja, als man vond wel eens dat we vaak gingen eten, want ik moest elke keer een nieuw smoesje verzinnen. En mij kwamen we terug en dan moest ik denken, wat heb ik ook alweer gezegd, waar ik heer ben. Dus, maar verder veel dat al redelijk met, ja. Ja. Als een grote eindsluiting van hoogtepunten. Met als geen gesol, maar rock and roll.